Het is enorm rijk aan historie, dit gebouw. Zeker ook voor alle Workumers. De Workumers die hebben eigenlijk bijna allemaal gevoel met het pand. Zijn hier vroeger heel veel geweest, boven de feestzaal. Nou, de feestzaal hebben ze een paar jaar geleden omgetoverd tot de kamers. Het slapen in de bedstee en al dat soort dingen. Maar iedereen heeft eigenlijk wel gevoel met dit pand. En een van de eerste keren toen ik hier binnenkwam, toen merkte ik van dat ook ik het had. Dit zijn inderdaad Oom Lambert en Tante Klaasje. Oom Lambert en Tante Klaasje hebben heel vroeger hier het hotel-restaurant hebben ze hier gehad. En ooit jaren geleden hebben ze met verbouwingswerkzaamheden, toen dit nog de Wijnberg heette, is er een sok gevonden. En in die sok zaten ducaten en er zat een stukje perkament zat erin. En op dat perkament stond van dit geld verdiend met bloed, zweet en tranen zal men een bedsteden hok bouwen voor een marskamer en hun dame. Dit is de slaapstraat van de herberg. Ja. 6 kamers? 6 kamers, 5 tweepersoonskamers en 1 familiekamer. Alle kamers voorzien van bedstee. En ook alle kamers voorzien van eigen douche en toilet en wastafel. We brengen de romantiek terug in de relatie. De bedsteden zijn zo lekker knus en gewoon weer even lekker ouderwets tegen elkaar aankruipen. De bedden van tegenwoordig zijn zo enorm groot. En dus het is hier weer gewoon lekker even tegen elkaar aankruipen en weer even lekker met elkaar genieten van dat nachtje slapen.